U mag hoesten in het mond-neusmasker, maar als u moet niezen, dan kan u beter u verwijderen van uw collega's. Uw gezicht gaan afwenden, het mond-neusmasker eventjes gaan afnemen, niezen zoals gebruikelijk in uw elleboogplooi of in een papieren wegwerpzakdoek. Vervolgens kan u aan handhygiëne gaan doen en het mond-neusmasker gaan terugplaatsen. Let wel op, het is de bedoeling dat als het masker visueel vuil is of als het masker vochtig is, dat u er een nieuw op zet.